In 2008, als ik me niet vergis, heb ik een eerste roman gepleegd bij Prometheus in Amsterdam. Daar ben ik enorm dankbaar voor dat ik die kans heb gekregen. En de titel is Waarom ik mijn moeder de hals doorsneed. En dat is geen goede opener als je iemand leert kennen, bij wijze van introductie. Het ging over een heel obsessieve moeder-dochterrelatie. En over liefde zoals we die niet vaak beschrijven. En die ook heel erg mooi, maar in overdrijving ongepast kan zijn. En ook daar heb ik naar stijlvorm gezocht. Die de lelijkheid van de dingen misschien een stukje kan wegnemen. Dus het is wel een thema dat vaak terugkomt bij mij. Ik schreef het vanuit een drang en ik heb niet nagedacht hoe de mensen zouden reageren, nog hoe het boek eruit zou zien. Dus ik ben heel dwaas aan het boek begonnen. Ik had eerst 10 pagina's geschreven. Het ging over een klein monster dat geen benen en armen had. Heel basic, heel weinig literair. En dan uiteindelijk is er een boek van gekomen. Als ik nu terugkijk naar het werk, denk ik, er zijn enkele heel mooie passages, Nadia, well done. Maar je moet nog wat dieper gaan. Maar je moet nog wat meer ademen. En je moet jezelf en personages meer ruimte geven. En dat is nu voor mijn volgende boek.